Holland, some people say Bode or Boede or just Bodo. Boede. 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 Hier in de regen bereidt Ajax zich vandaag voor op die Europese wedstrijd van morgen. En het is meteen een mooie kans om de nare smaak van zondag weg te spoelen. Want toen werd er toch wel verrassend verloren van Heerenveen. Steven, zondag natuurlijk die nederlaag tegen Heerenveen. Ben jij dan een speler die dat klote gevoel die avond al kwijt is? Of ettert dat nog een paar dagen door? Hoe werkt dat bij jou? Nee, ik zei net, ze staat natuurlijk ook weer mee op. En vanaf dinsdag dan probeer je het wel aan de kant te schuiven. En dan is het oprichten en op naar Bodo, ja. Ja, nu alle aandacht dus op die wedstrijd van morgen. Tegenstander is het Noorse Bodø/Glimt. Of spreek je dat toch anders uit? The question is about the pronunciation of your football club. Here in Holland, some people say Bode or Boede or just Bodo. Boede, Boede. Boede. Ja, en hij kan het weten, want dit is Kjetil Knutsen, de coach van de Noorse club. En zijn naam ken je misschien wel, want hij werd al een paar keer in verband gebracht met Ajax. Zo zou Knutsen afgelopen zomer contact hebben gehad met Sven Mislintat, voordat hij uiteindelijk voor Maurice Stijn koos. This summer, was there contact between you and Sven Mislintat or Ajax? Ik hoop dat u respecteert dat dit zo is viktig voor mij, voor klubben. Zo hoop ik dat we zijn klaar met spørgsmål rond mijn situatie. Last question. And next summer, when your phone rings or the phone of your agent, and you look at the screen and you see Ajax Amsterdam, would you pick up? Dat gör jag inte. De som känner mig, hvis det ringer en telefon till mig med ett okänt nummer, om det är från Nederland eller England eller Norge, så tar jag aldrig telefon. Terug naar Ajax dan, want wat er morgen ook gaat gebeuren, het wordt een historische wedstrijd, de allereerste ooit in de Conference League. En dat is een competitie waar de afgelopen jaren nog wel eens lacherig over werd gedaan. Voor de duidelijkheid, jullie nemen deze bloed serieus toch? Ja, dat lijkt me wel. Zoals ik net zei, zijn we niet in de positie om dat niet te doen. En we respecteren het toernooi en we denken ook helemaal niet aan het toernooi winnen of dat soort dingen. Gewoon eerst Bodo en verder nog niet.